En waar is die voorbeeld? Erwin Zwart. Hier ben ik. We zijn Joert bij LDODK. En LDODK is de korfbalvereniging van de Gediek. En Terwispel? En ze zijn de enige Friese korfbalvereniging dat uitkomt op het allerhoogste niveau. En daarom zijn we nou hier op zoek naar de toppers Van de toekomst. Nou, let op, komt-ie. Ja, maar deze stam is. Yes! Tje, of hem is. Nou jongens, ik zit hier 4 minuten naar de Sjen. Dit liep het nergens op. En waar bestaat dan? Ik ben Roy, ik ben 11-4 en ik zit hier bij LDODK al 4-4. Nou, nog eens voor dan. Zo doe je dat. Maar hoe vaak traint u dan in de week? 2 keer per week. En wat is die grote dream? Kampioen worden, dat liep het me het leukst. En doe je dan liever aanvallen of verdedig je? Aanval natuurlijk. Ja? Ja, En hoeveel doelpunten maken ze dan ongeveer per wedstrijd? 2 draaien. 12 tot 3. Ja, En waar is die voorbeeld? Erwin Zwart. En waarom Erwin Zwart? Het is de beste van het eerste. Ik ken alles hoe hem zeggen. Wie zou daar waar het doorstaan? Hier ben ik. Erwin Zwart is binnen op het Jereveen en is 33 jaar. Erwin begint met kwartbollen bij LDODK en bloot daar zijn hele carrière. En mooi succes! Mooi terug in, promoveer het LDODK naar het allerhoogste niveau. Erwin, hoe lang doe je al aan kwartbal? Nou, dat is inmiddels alweer, zo'n 27 jaar, denk ik. Gaat Zo snel. lang al? Gaat snel, ja. En wat was je mooiste moment van korfbal? Nou, het mooiste moment is toch wel echt de finale van de promotiefinale. Die we, nou dat is inmiddels ook alweer meer dan 10 jaar geleden, maar toen promoveerden we naar het hoogste niveau. En dat meidje met Nienke en mij. Maar nou heeft nou die hele libben, heeft nou korfballen bij LDODK. Ja, dat klopt helemaal. Er zijn wel verschillende clubs voor Westen. Ik ben ook wel eens in gesprek geweest met clubs, maar ik vond het toch te mooi om hier te bloemen. Je komt op fietsen altijd naar trainen en ja, dat vond ik gewoon machtig mooi en daarom ben ik blauw. Van Olé. Van hier? Ja. Het scheelt dus, hè? Krijg net. Nou, hier keer dan. Hier. Ja. Dat is nou 3 keer Europees kampioen worden, 2 keer wereldkampioen. Nou, dat is natuurlijk fabuleus. Monsterachtig. Net te lowen. Maar nou wil Roy echt heel graag wereldkampioen worden. Hast u misschien nog een tip van Roy? Een tip die vierde keer niet in wint. Tip is natuurlijk volle plezier houden in het korfbal en daarnaast trainen, trainen, trainen. En Roy, is er misschien nog iets van die waar je heel graag nog wat beter in willen worst? Ja, het schutten. En dan wat ik in het schutten wil leren is afstand en de kracht. En kist door Roy dat leren? Nou, als je de kracht komt vanzelf. Ik ken Roy van Oudlieds, dus hebben we het steeds krachtiger. En het schutten is gewoon techniek vanuit de voeten, kracht vanuit de voeten helje. En daarnaast het nijwiezen, dat zijn gewoon 2 hele belangrijke dingen. En dan komen die goals vanzelf. Voet nu net helemaal chillkoor. Beetje kracht uit de voeten helje. En nijwiezen. Zo, en nu haast hem eigenlijk wat de volle zak. Zorg ervoor dat het echt dat driehoekje aangaat. Dus als elke keer de bal in het driehoek gaat en voor die neus. Ja, goed zo. En dan krijgt u de voeten, hè? Zorg ervoor dat de voeten net bij elkaar gaan, maar echt, er moet wel iets stukje tussen. Ja, goed zo, jongen. En nog krachtiger. Ja, de volle kracht, jongen. Hey. Nou, nu zit hij. Hier, dat moet vaker zitten, hè? Ja. Goed zo, jongen. Knibbels, hand, alles. Goed zo, jongen. Ja, hele mooie. Ja, hey. Hoppa. Ja, en dan komt nou de hamvraag. Hebben je te krijgen met een topper van de toekomst? Zeker weten, dit is een echte topper. Hartstikke idee. Hey Arjen, wij gaan volgende week eigenlijk in. Heel eerlijk, ik heb geen idee. Pardon? Nee, dat regelt mijn assistent. Ook is dan mijn assistent.